In deze video gaan we het hebben over een kind met een kleine lengte. Er is sprake van een kleine lengte bij een standaarddeviatie, afgekort als SD, van -2 op de groeicurve. Dit wordt afgezet naar lengte, naar leeftijd, naar geslacht en naar afkomst. Er is ook sprake van een kleine lengte bij een lengte van minder dan -1,6 SD van de target height range. Dit is het gebied van de verwachte groei op basis van de lengte van beide biologische ouders. Bij een afbuigende groeicurve is de groei bij verschillende opeenvolgende metingen naar een steeds lagere lengte SDS afgegleden. Bij de meeste kinderen wordt er geen oorzaak gevonden voor een kleine lengte. Deze idiopathische vorm kan zowel familiair als niet-familiair voorkomen. Familiair kleine lengte valt binnen de target height range, in tegenstelling tot niet-familiair kleine lengte. Een gemiste oorzaak voor familiair kleine lengte is een al dan niet bekende genetische aandoening bij één van de ouders. Een primaire of secundaire groeistoornis kan een kleine lengte veroorzaken. Voorbeelden van primaire groeistoornissen zijn skeletdysplasieën, Turner-syndroom of small for gestational age zonder inhaalgroei. Secundaire groeistoornissen kunnen veel verschillende oorzaken hebben. Bij een kind met een kleine lengte meten we altijd eerst de lengte van kruin tot hielen. Met de lengte en het gewicht kan de BMI berekend worden. Daarnaast volgen de hoofdomtrek, de zithoogte van stuit tot kruin en de spanwijdte van de armen. Bij het meten observeer je de lichaamsverhoudingen. Tot slot wordt de lengte van beide ouders gemeten. De verhouding tussen lengte en gewicht geeft richting in de differentiaaldiagnose. Een kleine lengte met een toenemend gewicht zou kunnen passen bij een endocrine oorzaak, zoals groeihormoondeficiëntie. De anamnese geeft zinvolle informatie over factoren die de groei beïnvloeden, zoals de zwangerschap, de perinatale periode en het voedingspatroon. Met gegevens uit het groeiboekje, dat ieder kind ontvangen heeft bij het consultatiebureau, kan een groeicurve gereconstrueerd worden. In de tractusanamnese kan worden gevraagd naar klachten van onderliggende aandoeningen, zoals obstipatie bij hypothyreoïdie en recidiverende urineweginfecties bij een nieraandoening. Daarnaast geeft de sociale anamnese aanwijzingen voor bijvoorbeeld emotionele deprivatie. Bij het lichamelijk onderzoek wordt extra gelet op dysmorfe kenmerken, zoals een lage neusbrug, laagstaande oren of een afwijkende oogstand, passend bij syndromen met een kleine lengte. Daarnaast geeft het Tanner-stadium de puberteitsontwikkeling aan van het kind. Enkele kenmerkende bevindingen die een bepaalde oorzaak waarschijnlijker maken, zijn hyperpigmentatie bij het Cushing-syndroom of een struma bij schildklierproblematiek. Specifieke bepalingen bij het oriënterend laboratoriumonderzoek zijn gericht op het opsporen van onderliggende oorzaken, zoals schildklierproblemen, nierproblemen, groeihormoondeficiëntie en celiakie. Daarnaast wordt een röntgenfoto van de linkerhand gemaakt om de skeletleeftijd te bepalen. In tegenstelling tot de syndromale oorzaak loopt bij groeihormoondeficiëntie de skeletleeftijd achter op de kalenderleeftijd. Bij een groeihormoondeficiëntie kan groeihormoon gegeven worden. Er zijn strikte indicaties en voorwaarden voor groeihormoonsuppletie. Zo'n aanvraag kan worden gedaan door een kinderendocrinoloog. Hier volgen 3 take-home messages. Naast de lengte zijn ook het gewicht, de schedelomtrek, de zithoogte en de spanwijdte belangrijke metingen. Het bepalen van de skeletleeftijd kan helpen bij het stellen van de diagnose. Meestal wordt er geen oorzaak gevonden voor een kleine lengte.